Ik heb nog geen genoeg van jou. Oh, dankjewel. Dat is een heel flauw bruggetje naar je single. Ja, dat klopt. Dat is de naam van mijn nieuwe single. Ik heb genoeg van jou. Het liedje is ontstaan natuurlijk bij Emiel Hartkamp en Noris Spardi daar in de studio. Zij zaten eigenlijk rondom de tafel met een lekker bakje koffie en dachten van wat gaan wij nu eens doen voor Suzanne Veldmeijer. En wij zochten eigenlijk een echte kroegenhit en wij hopen dat met dit liedje gevonden te hebben. Ja, het is echt een liedje wat echt voor mij geschreven heb en ik voelde me er echt geweldig bij. Hoe gaat dan zoiets? Dan moet je bij Emiel Hartkamp in de studio komen. Die laat jou een demootje horen van dit is ongeveer het idee. Ja, dat klopt. Hij stuurt het dan eventjes naar me toe en dan kan ik het even beluisteren van nou, vind je het wat of vind je het niks? En zelfs toen Emiel hem zong vond ik hem al geweldig. Ik dacht ja, dit is echt mijn liedje. Volgende week ga ik mee op Sterrencruise en dan gaan wij in Napels de prachtige videoclip opnemen van mijn nieuwe single. Er zijn vervelendere plekken om clips op te nemen, lijkt me. Ja, dat is waar. Maar ja, we willen eigenlijk ook een heel mooi plekje. En het is een hele mooie single, dus ja, er hoort ook wat moois bij. Nou, wij zijn natuurlijk ontzettend druk in de studio. En we zijn, de single is nu klaar. Dus we gaan gewoon weer verder voor het vervolg.